Er het een tijd west dat er op Peerske Mandi, op een enkele autocross nooi, alleen nog maar wat meubelroutes zitten. Eens wie het maar een derde boel op het Frieske platteland. Gesloin Remel Boonstra van het café in Nijloon zich koersen voor een muziekfestival om deze ladderige dag om te krijgen. En daar mooi wie iPop binnen. Het wie in 87. De eerste keer kwamen er zo'n 300 man. En hier later wie het café te Lieds. iPop zou uitgroeien tot het podium voor de Friestalige muziek. En een oergezellig maitiesfeest voor het jongvolk uit de Gruithoeken. Opeens hier die een plak werd ze na een lange winter eindelijk weer buiten staan kon te balten, te bier drinken en dat het trof een mooi mondje of een mooi wiefje te versieren. We hebben je verhaal bij de man bij waar het 24 jaar lang al je begon. We zullen naar Beert, die het haast alles van de Frieske popmuziek afweert. Een steltje dat mekaar voor het eerst op iPop trof en dat Bouke van der Woude een lied oeskreurde. De muntenverkeerpster was monde huisjesdier en daar haast hij smoort als ze vertelt wat ze daar al je mooi maken. En een paar iPop-iconen, Doer de Bleker, Elze van der Greeft, Jittiezer, maar ook de loerde muziekmakers van nou en de toekomst. Wat is de lol van iPop? Wat heeft de Frieske muziek gebracht en wat binnen haar verwachtings? Vast ze vier ze nog bestaan als band of als muzikant. Is dat graag gelopen? Ja, zeker. Oké. Ik kwam zelf wel een meisje gaan bouwen, schoon er net in. Het weer dan mooi waar, dus binnen hartstikke warm. Dus de meisje ging ook naar buiten, mooi een flesje bier. En dus dat weer op de stoep weer voor. De politie bellen van, wij moesten gelijk de straat onderkomen. Maar ja goed, krijg ze er maar au. En want door de Bleker hier inmiddels de gitaar pakt en nu ook boeten een optreden. Dus ja, ziet ze al maar weer in. De gitaar uit de auto, opspelen. Dus ja, toen weer het boetenfeest en binnen. Ja. Het is in de maitijd van 1980 dat Remmelt Boonstra, na zijn riedende snackwijn, het café van Nijloon hield. Maar hij is net van doel om alleen nog achter de taap te staan en ons zijn verhaal aan te jaren. En organiseert het al gauw muziekfeesten. Net alleen nog Frieske bands, maar ook Herman Brood, Hans Dulfer en Shocking Blue komen naar Nijloon. In 1987 organiseert hij Thierry met Gerben Gebrandi het eerste iPop Festival. Nou, kom jongens. iPop komt op het moment dat er dus een heel iets groter wordend aanbod is van Friestalige muziek, Friestalige artiesten. En Remmelt Boonstra die biedt daar dan een podium voor. En die biedt dat podium net één keer. Nee, die dacht blijkend dat die alle jaren zei. Ja, dat doen we nog alle jaren op Peerske Mandi. En dat is prachtig uit de klauwen verzeild. Want na 3 edities wie het muziekcafé van Remmelt of Fiesta Lieds. De 3e editie, dus die alles op moeten door op het dik omdat het zo vol weer. En toen moesten ze naar de oorkant van het dik naar de Manden verhuizen. En toen is het festival heel iets groter wordt, met heel iets meer tinten en heel iets meer kantenmeters, omdat wat het nou is. Ik deed toen officieel zelf niet met. En toen was er zo'n volk, maar ik had altijd mijn gitaar wel achter een auto liggen. En de buiten was een heel soort volk, een prachtig mooie dagen en die konden er niet meer in. En ik dacht, nou, dan geef ik maar een buitenconcert, dat leek me wel wat. Ja. Nou kijk, die vond ik ook nog, of die kreeg ik laatst zelfs van in. Dit er een poster die voor mijn optredens waar ik over en die had hem op hardboord plakt. Maar deze foto is ook nog bij iPop in Nederland. Simon Bleker die had hem genomen toen. Bij mij is het zo gek mogelijk. Of het is zo serieus mogelijk. Die grote griezen middenweg, dat is niks voor mij. En daar doe ik ook niks aan. Als hij voortgaat te spelen, dan
is het vooral de stavers en mist horen dit jet, want dat willen de meesten vaak jaren. Maar hij had ook heel mooi repertoire, was in de kerkjes van Siebrande Hoesbijgeriks, wat heel goed als je rug komt. Hele gevoelige, hele poëtische teksten. Mijn mem die lag toen op sterven. En wij waren toen bij geweest samen, zijn zuster van mij en ik. En dan kom je thuis, maar dan weet je er wel wat over kwijt. En toen keek ik naar die foto. Ja, toen scoort me dat er binnen, verdwaald in het tijd. Het is nou die oude, doodzieke vrouw. En hier was zij, dat meisje, maar daar komen ze weer waarom in de kindertijd. Dus zij was dat meisje met die vlechten. Ze zocht een mem op een gang. Zuster zei je moet te slapen. En ze aaide haar over het wang. Want mijn mem die heeft mij ook altijd goed weten te inspireren. Want in de jaren 60, ik liep rond met soklang haar. Maar iedereen sprak er schande van. Mijn mem zei altijd, het gaat om mijn binnenkant. Dat moet je goed onthouden. Ja, wat ik dacht, nou, ik wil proberen wat leuke nummers te schrijven, zo. Ja. Maar nooit ambitie gewoon om zeg maar de vrouw in. Nee. Ze was dat meisje met die vlechten. Ze zocht een mem op een gang. Zuster zei, je moet te slapen. En aaide haar over het wang. Binnen het Friese taalgebied heeft ik nog verschillende streektalen. En heeft verschillende stadstalen. En het mooie van iPop is, van de stichting iPop, is dat ze al die talen te haar werkgebied rekenen. Nou, Dore is een exponent van het Stadsfriesk, meer specifiek van het Staversk. En het is een man die het continu teruggaat. Hij wordt van die 60 hier, maar hij levert nog altijd kwaliteit. Maar dan heb ik ook een versje, dat in ieder geval de laatste, dat staat ook niet op een dvd of cd of wat dan ook, en dat moet ook maar niet. Via YouTube kun je er wel aankomen, maar dat gaat toch al niet, hè? Dat is een protestlied tegen ontharingsmiddel. En dat hiet dan ook een Loes, die lieve skat. Loes, die heeft geen poes met een oren gehad. Maar er waren iemand, dat had ik al vernomen, die hiette Loes. En die lag dan aan het eten, die lag te janken op een stoel, zo van lachen, zo van... Vaak had een ex van mij ontsteking in de blaas, maar volgens de dokter van het eigen schuld helaas. Het spul goed warm houden is de beste antivries. En daarom draagt Loesje bakkenbaden in de lies. En van tevoren dan verneem ik wel, oh, denk, die kan dat wel hebben. En dan... Ja. Nou, dit is nou de Odyssee. Maar ja, goed, er is hier geweest, die heeft het helemaal verprutst. En je ziet nou een mooie grote tapkast. Heel oude tapkast. Die nou onder staat. En dan weer dit harkzangjeseel. iPop heeft een aantal iconen. Dat wil zeggen, wat bedoelen ze eruit, maar? Dat binnen artiesten, dat van Blikken die dat ze op iPop altijd heel goed scoren. Dus scoren bij het publiek, dat ze het publiek mooi op sleeptouw nemen en dat het publiek graag naar die artiesten zien wil. Waar binnen dat? En dat het in het verliezen bands was als Briekenbeck, werd dan ik vooral de, ja, zeg maar de wat riepere popleefhebber van kwam, want de Briekenbeck maakt een goed stukje muziek. Datzelfde geldt voor Raboelje. Dat ik een band die een hele soort muziek in zijn lood deed. En op een bepaald tijd, toen kreeg ik toch dat die huddere bands, zoals Jet Eater en Chattel, dat die echt hele belangrijke exponenten waren van het iPop-lood. Oh, dit is toren zeker? Ja. Ja, moet je naleggen. Ja. En dan wie het spul natuurlijk al aan het drinken van oud horen. En dan wie het wollen ze even toch van... hè. Dan zie je een zoon die en dat soort spullen. Dan heb ik dan wel wat een hekel aan. Maar verder, ja, het wie ik altijd feest. Leuke dingen beleefd? Nou ja, dan hiek de gitaar ik mij. Wij hier, maar ik weet niet dat... Nou ja... Wij hier toen een keer... Want het was heel spontaan. We hadden een gitarist die zijn snaar knapte. En dat had ze natuurlijk altijd. Doe de Bleker had het om de hele minuut. Dus die ken maar fjouwen snaren daar. Maar toen we krekt voor deze musical, ben we met versjes bezig. En ik had toen in die tijd
dat hij maar die snaar bezig was, wie ik kon spelen. Gewoon een festje wat we toen net was Brikkeback dien, maar wat de hele zaal aan het eind mij zong. En dat was wel heel grappig. Het is net oors, maar alle dagen is weer waarom doch ik toch altijd al het werk van mijn mem. En mijn zussen erbij, het is net oors. En het laatste Christen van het is net oors. Nee, nee, het is net oors. En de hele zaal die gong. Nee, nee, het is net oors. Nou, dan ben ik 3 minuten verder en toen hier is die snaar er weer op en toen werd het weer klaar. Oké, en dat ontstierde er zo spontaan. Dat kwam gewoon in hun hol op. En de hele zaal die zong mij. Nou, dat vond ik geweldig. Dit is wel iets van een meubel, hè, was de krijg je. Toen in Friestalige bandspelers, dan best daar komen draaien heel tussen de meesten. Dat is gewoon het Frieske hart van de Frieske muziek. En buiten dat is een groot feest. Het is soepen, wippen en roken. Nou, dat denk je dan. Oh nee, Albert. Van mij wel. En dat mag ik best wel eens even zijn worden. Zeg het dan eens een keer. Dat zou ik zeggen, dat als je te vol ambitie hebt, te graag willen, dan lukt het net. Wij hebben de luurs in de pijls van bands die echt heel veel ambitie hebben. En die ergen hun, dat komt ze neus. Omdat wij dat zichtbaar net hebben, maar het verder kwam dus hun. En dat is humor. Oh nee dan, dat vind ik oud. Zo ik de rokjes, de roende stringjes, dan denk ik kom hier nog bij. Dat ik je krijg nog niet veel. Dit is er het in je boodschap en het is een feestmaatje. En elke keer weer. En de meesten die begrijpen dat wel. Dus. En de teksten? Ja, die ben lekker door. Dus had ik bij de boer, kom op stal, want dan giet het droeg en mal. En de keel die valt, ja weer een roze stekker. Nou ja, dat hele feestgebeuren, dan gaan we maar de knoppen los en gaan we met de banaan. Dan gaat het ook maar soms. Als je dan weer omscheuren, denk je, oh, help, wat heb ik die? Maar waar zit hem dat in? ik weet het net. Ik denk, ik de roege muziek, dat het mooi werkt. En ik, nou ja, omdat zij op en top Fries binnen en ze hebben nummers nou echt van kom op van Friesland en Holland in de groepen. En zulke dingen, ja, dat, en als je echt Fries binnen, dan wil je direct wat voelen. Ja. Dat bist ook? Ja, dat ben ik. Ja. Ja, ik ben helemaal op en top Fries. En ik kom gaaf in mijn Friesland op. Maar ja, die Jitties, die heb ik hele skunnige teksten wel, hè? Ja, ik weet het. En ik heb er van meestal ja, nou, Mr. Famke en er is erbij te bolten alsof tekst, jongens, die eigenlijk bij meer bij man, ja, maar kleer. Ja, ik vind het gewoon machtig en ik doe het heel mooi. Die teksten van Jitties, nou ja, ik heb daar ooit een artikel geschreven van hier, een vrij wijdwaardig artikel. En toen heb ik een stikmaandag van die zaken oorhellen. En mijn boorman op de Friese Academie, Flippers Breuker, die hier nog nooit zo volgoorig bij elkaar lezen zei als in dat artikel. Wat vind je men ervan? Ja, die vindt wel best. Hij met me hier eerst ook iets van, nou, ik weet het net, en met maar net family spikes. En nou ja, er zijn toch al mensen die ziek naar ruzie. Maar op een gegeven moment hier zo iets van, ja, kleer, we kent ik net keren. En ja, ze vinden het altijd machtig. Ook alweer kleer van binnen voor een feestje. Ja, het is best wat doos.
En het is toch zo, aan het eind van de dag heeft iedereen aardig wat op. Maar dat maakt de pret net, vind ik. En daarom heet het toch zoiets van, ja, kleren, we beuken en we doggen wel, maar we hebben ook hoor ik liever het waarom heen. Want er hier door de kap niet, dus... Jet is in die zin een typische iPop-band, omdat die typisch toch de hele presentatie, alles over de top, om zo maar te zeggen. Dus ik het Frieszinnige over de top. En hele simpele, knoordlode punkrock spelen. En dat is Westo nou een keer een hele soort mensen die net ook zo, maar hele fijne vloesjes in de eer en zegenen binnen. Die helft met dit soort muziek door de streek. Kist die wijzen wel een beetje verliek je. Hetzelfde soort publiek was wat nou bij de Hoenekop. Nou, mensen, waar hebben we hier? Jappie commando, mijn backdoor scheren. Jappie jongen, hoe is het nou? 6 nog steeds binnen commando. De Hoenekop die zongt de taal van de gewone man, om zo maar te zeggen. Jappie commando! Maar net alleen de taal van de gewone man, ook de onderwerpen van de gewone man. Het uitdrukken van de bouwvakkers, zeg maar zeggen, het op een steger staan, het eventueel conflict hebben met uitvierders of met bazen en dat soort dingen. Nou, dat wordt heel duidelijk bezongen in die teksten van de Hoenekop. En er is nou een keer een heel groot pad van het publiek dat herkent hem daarin. Welkom alweer op uw reguliere keerkomst. Rol het notulen met afstuurt en de werklist. Ik heb die bij iPop gaat alles in het Friesk. Net dat ze nou zo Frieskzinnig binnen, maar gewoon omdat ze dat ze willen. Ik op het festival zelf wordt absoluut geen orentaal tolereerd. Nee, stond duidelijk in de contracten Friestalig. En dus net naar de taalbroeken of het met een streektaal wezen. Maar verder alleen nog in het Fries. En had ze het wel in? Want het is wel gebeurd. Het is gebeurd. Die kregen dan een rode kaart. Kwam deze hier net erbij op. En die waren dicht. De geloofsman die zette de knappen uit. Dus dat werd lood uit. In Sint-Wurg heeft het over taalachterstanden in het onderwijs. En dan gaat het vooral over het Hollands. Maar zelfs in Friesland binnen de taalachterstanden wat het Fries belangrijk gigantisch. Nou, maar dit soort festivals heeft in elk geval een positieve draai daarom Jan en zei jongens Fries is een gewone taal, dat is gewoon alle muziek in maatje kist. En dat dacht ik wel blikken, want zo'n iPop de eerste keer had de Friese muziek een hele grote groei te maken. Die er uiteindelijk in resulteren had dat Omroep Friesland al zo'n een ieder wat op wat de top 100 alle keer niet sturen kan. En in de jaarvakantie van 2011 zelfs een top 1000 maar al in een Fries materiaal uitsturen koe. Dus zoveel materiaal het onder oren iPop mij genereren. De tijd had geschoft, je kan alles zien om te kunnen. En overal stil bij staan. 73 ben ik. En jou binnen daar nog altijd? Ja, dan nog altijd mooi. Omdat mijn man dus altijd het huisje deed, moest hij er even opstaan met een closetrol en op een wc-pot zitten gaan. En niks iedereen bij, maar de wc-borstel. Wij zeggen daar van alles op iPop, nou. Hevige vrijpartijen en alles erbij. Nou, wij konden genieten, hè? Ja, wat dat betreft leven we helemaal mooi. Ze konden hem alle jaar. Ze waren blij dat er weer weer. En toen lag er zijn jongen die moest zo spuien. Die is volle drank houden. Die lag mooi varoor in de wc-pot te spuien. En dan komt een orenjongen in en die wie ik zat dronken als een krode. En die moest zo nodig. En die liet zijn jongen op de schouder van degene die spuien moest. En die pis in de pot. Nou, we hadden er nog altijd door. Wat hebben wij verschrikkelijk lagen. Dus hebben we steeds zien wat je gebeurt. Ja, daar kan je dan niet wel om laten. Nou, dat ben hele sabbelevende van alles. Nou, we werden een boer, want dan kom ik wel oudere mensen op iPop, ja? Echt van die oude boertjes en zo. Nou. En dan zei eentje mij, hoe let met de jojo naar huis daar? Ik zei, joh, er dan belang bij wanneer ik naar huis daar moet?
Hij zegt, ja, en we wijnen jou. Nou, ik zei, dat giet jou niks om met ik wijnen. Nou, nee, zeg maar dat jou alleen binnen wil ik je wel thuis brengen. Ik zei, ja, dat zal wel. Die binnen er wel meer die het mij wel thuis brengen willen. Maar ik zei, ik traap je er net in, zei ik dan. Nou. Maar we gingen altijd willen. We laken een hele dag. Als we daar wien. Het wie wel er ook, hè? Dat stiet er ook in. Hè? Je kreeg wel zwier op de bullig. Ja. Want wij wienden naar medicijn horen. En dan zei ze, een maas kwamen we thuis. Dan wien we brutsen. Maar dat... 2 dagen later wie dat weer horen. Ja, financieel wordt het wel duur voor de meeste jonge mensen. Vorig jaar konden we het merken. Toen werd het wat minder druk. En het plaat hem ik aan die euro. Nou, het is al je het jaar en de intree wordt je wat duurder. Maar toch, als je wat zo'n munt nu jouwen, het is net te filmen. Er binnen wat ik kom 3 keer voor €50 munten halen. Nou, dat is... De kerst 3 weken van huishoudje haast. Nou, ik heb een kipje, denk ik dan. Maar ja, zo denkt de jongelui, die denken zo net meer, nou. Wij jaren gewoon thuis op iPod. En zo viel ik het nog. En ik heb er nog weer zin in. Goedemiddag, iPod. Bij de kwartsluitingen, we brengen nu het zwet van Damocles. Er is altijd wel eens wat verzeld. En die ene die kan wat beter oeren, de drank wat oren. En er is altijd wel wat vjochterij en zo. Dat is zo. Maar op een of andere wijze het ooit op zo'n positie krijgen, vooral in de Gruithoeken. Dat zelfs de ouders van de band vinden dat dat een vertrouwde zaak is. En eigenlijk het onrecommenderen om daarheen, dat maakt je eigenlijk mooi maken hebben. Ja. Nou, ik stond te wachten bij de tent. Muziek weer krek ouder, wie nooit 10 uur geweest. Nou, en zo werd ik toch een jongen bij de band teelt. En zo kwam ik bij Pop in het groepje te staan. Nou, toen raakten we aan de praat. Nou, toen is hij mooi naar huis. Nou, toen hebben we bij ons thuis zitten. Nou, toen kwamen mijn ouders nog thuis. En mijn vrouw nog, omdat mijn man dan die nacht 6 maar hier weer. Dus dan heb ik gewoon even gezellig maar snel borreld. Ja. Toen zie ik mijn zus thuis. Ik zei, ik ben vorige weekend bij Opa weg. Maar ik zei, heb ik zo'n leuk van ontmoet. Ik zei, dat is correct wat. Ik zei, als hij me een keer bellen de Westmeester, ik zei, dan is het helemaal klaar. En ik zie bij mijn zus, toen ik dat vertelde, toen weer tuut. Nou, toen was het 3 keer meteen. Nou, toen weer helemaal klaar. Ja, nou, dat zag ik ook wat inderdaad. Nou, toen hebben we het afgesproken, zo heb ik wat gekregen. 2010 trouwd en 2012, de liedse. Ja. En het aparte is van, er is ook nog een veske hoe je maken en iPop. Hoe zit dat in elkaar? Dat kan ik heel goed vertellen. Ik wie vlak bij haar wie ik aan het werk. Ik hoor die helemaal nog net. Ja, ik hoor helemaal van de ouderen net. Maar we zijn met zo'n aan het werk. Want Timmerdien en Gibson. En dat zijn echt hele leuke mensen weer dat. Nou, wij vrijdagmiddag weer altijd gezellig. En biertje en een hapje en een drankje, zeg maar. Dus dan kom ik wat meer in mijn verhaal. In mijn verhaal, dan praat ik wat meer. Maar ja, die man die weer dus de zanger werd. Nou, hij zei op het eind van ik wil het heel goed, aan het eind van de klus zei hij van dat popkijk heb ik goed naar die luisterd. En hij zei, ik heb een liedje voor die maken. Nou, ik zei, hartstikke mooi. Ja, dat ding was, dat ding wel wat dat was al je vertelde, ja. Een drankje op. Ja. Nou, dat ding wel rek en inspireerd en daar had hij toen een nummer verschreven. Ja. Ja. En het leuke is dat lied dat, want hij stiert dit hier op iPop, toch? Ja, klopt. Ja. En dan gaat er dit ik zongen. Ja, dat had hij wel zo, ja. En dan zie je hem in. Ja. Of stem je hem dan bij hem op het podium? Nou, dat hoop ik net, maar we beginnen wel aan het aan. Dan moet je eerst uit. Ik ben het wel te kruisen, maar... Ja, dat is zo zijn vrijregeling, hè? Ja.
Ik ben er wel bij. Ik ben er één ding vergeten, tot mijn spijt. Want Liedewij hebben we welkom te eten. Liedewij had zich ommelden, die zich op je site en die zei van hey, mijn film je vrouw in bestuur. En hoe zit dat eigenlijk? De best. Dat ben ik. Hartstikke welkom. Dank u wel. En Anneke Douwme en Griet Wiersma. Ja, als je dan toch voor het verliezen heeft wat succes is en wat nog nooit op iPop staan heeft. Ja, we denken dat dat toch ook wel leuk is om die deel te zetten. In de woorden is nog geregeld in de feesttent. Dus ja, waarom zou dat je net kennen? Nee. Maar passen ze bij iPop? Ja, ik denk het wel. Want hij van de jongens zeker weten. Ja, dat wordt feest. Ja? Want wat is iPop in die beleving? Ja, iPop is een podium voor de Friese muziek. Op zijn allerbreedst. Van harkzangjes tot ja, van de Monsters of Rock, de iPop All-Stars die we hebben. We hebben country, we hebben bluegrass. Dus de Friese muziek op zijn allerbreedst. Ja, en daarnaast is het gewoon een feest voor de jonge Rijn. Het is een groot dorpsfeest, zo is dat eigenlijk wel niet meer, denk ik. Jacob Haagsma, de muziekrecensent van de Ljouwte Kranten, die vergelijkt het iPop met carnaval. Nou, daar heb ik voor een part gelijk om. Het is ik een carnaval en het is ik het is voor een part ik misschien wel een soort van huwelijksmerk. En daar zit is wat feestelijks bij aan niks. En dat feestelijke, dat zo fundeert voor carnaval nemen. En misschien is iPop wel een Friese vorm van carnaval. Daar ben ik het nooit mee eens geweest. Ik vond het net leuk altijd schreeuwen, maar nee, het hier meer. Het is geen carnaval. Wat is het dan wel? Het is gewoon een leuk muziekfestival. En het is geen carnaval van Hub en IJzer. Nee, dat is het. Mooi, neem naar binnen. We zijn dan aan het repeteren voor iPhone. En het eerste aan hier, de tweede weer Rang en Buiten. En nou just de baan het hut. Daar zijn we de opvolger van. En we zijn wat goed van emotie. Hij deed dat hier. Ja, feesten. Potje bier erbij, springen, kijkwaan. Los. We hebben toch wel hele serieuze teksten. Ja, we hebben best wel heel veel serieuze teksten, maar gewoon op feestmuziek. Dus iedereen die het hoe, ja, hoe meestal die dronken ben en die reden zien deden. En ja, bij die was zelf het mooi maatje. En ja, maar ik wil denken hoe lui slopen en het leven. Het leven, ja. Gewoon dingen die gebeuren, die mooi maatje, protestsongs in de oergiet, hij weet wel zat van. Ja. Ja, ze strooien al die dingen die schuggen en beleven. Soms iets om te testen dingen, dit om bij energie bijvoorbeeld. Ik bedoel, ja, bij meesten uit Polen waar dit zijn nu steeds van de derde muziek, komt oer, zo zien ze bij voor, nou het meest uit Ierland hebben je het, en die zo van, de derde, dus het soms niet eens om die test, maar wel om die agressie, die energie die eruit komen maakt. En dan maakt het in deze muziek soms net eens uit wat je zegt en dan maakt het de taal eigenlijk net eens meer uit. Want ja, we spelen ik wel Boetenfriesland aan en toe op dingetjes en we zijn dingetjes aan het opzetten en dat zegt van ja, waarom met Boetenfriesland? Als je popmuziek bent in de Midlands, in Engeland of daar in de steden van Amerika, dan kiest je van club naar club en van podium naar podium. En in Friesland is het zo, ja, daar binnen maar een stuk maar het dorpen en alle steden. En daar moet het helemaal weer afspelen. Daar nevens, en ik ken vanuit mijn functie als oud-voorzitter van de vakjuries van Lied Internationaal, ken ik zien dat zei ik van ja, Friesland speelt wat muziekcultuur onbelangrijk en muziek in de eigen taal in Europa net zwak bij. Ik als het afzegt in Wales of in Catalonië of in al dat soort minderheidsgebieden dan tot Friesland, het verschoort goed. Ja, dat is een van mijn leven werden, ja. Ik geef vader die ik net meteen gekend dat het uitgroeien komen. En dat ze dan tevreden zijn naar huis te gaan. En alle we zeggen bedankt, die hebben een prachtig. En dat zag hem hier. Ja, nou een goed gevoel bij en dat doe je het voor.